De Griekse nacht van het Merkur met Erwin. Ja, hier opgenomen, tenminste het clipje. Toen wordt het denk ik wel een klein beetje beter weer. Maar we spreken dadelijk met Erwin en met Patrick die het liedje ooit gemaakt hebben. Kijk wie dat destijds allemaal ging. Hey Erwin. Hey Henk. Wie ging er ook alweer? Wat bedoelt zo weer? Nee, het was op het strand van Oostmaarland. We kregen dat te eten en te drinken in het zand. Dit is de hoes. Is er ook hier opgenomen? Nee, zo hè. Op dit stukje. Precies op dit stukje. Dat stukje dus hij nog, dat zie die boom mee aan de achterkant. Dat is daar. Waar gaat Mia blaaien, maar... Hey, en waar je allemaal meer hoor, behalve doen hè? Nee, altijd kletskupje geweest. Hè. Nee, maar het is lang geleden hè? Wat is dat, 24 jaar terug? Ja, denk ik. Ja, 24 jaar. Hey, wat is de kracht van het liedje? Ik denk dat wow, wow, wow gebeuren. Ja. Denk ik, weet ik ook eigenlijk niet. Maar, ja. Ik heb het origineel bier. Demis Roussos, die nicht van Athene. Ja. Hij zingt hier al zachtjes. Wir haben nicht gegessen und getrunken und die Lexus voor gebruik. Die stond in de badkoek met de scheerschoen op zijn rug. Ja, maar goed, het flauwekul. Maar... Dat is wel de gimmick, hè? Ja, dat is hem eigenlijk wel geworden, ja. We hebben daar gedaan, zo lute vuur. We hebben daar gesprongen en verwoorden, ga niet meer. Die motto was altijd proberen een tekst te maken die tot de lui niet aan het origineel gingen denken. Het was natuurlijk een Grieks nummer. Dus ja, ik vond wel dat ik een thema uit Griekenland moet pakken. Ja, en dan ga ze proberen rijmwoorden te vinden, wat het ritme past. Ja, en dan kwam er vrij snel door. Het was op de straat, en niet eraan. We kregen op te eten en te drinken in het zand. In ja, ik vond het wel een van mijn moeilijkere nummers, omdat het origineel niet rijmde, het couplet of het refrein. Dus ja, dan best een dubio, ja, moet ik dan nu dit volgen of moet ik toch rijm gaan maken? Want dan wil ik toch proberen dat het makkelijk klinkt voor de lui. En, ja. Dus daar heb ik wel een nachtje over moeten nadenken. En ik heb waarschijnlijk ook toen ik dat hulp van Erwin daarna nog gehad, dat we dat samen hebben afgemaakt. Die spelden dan muziek, die was zo schoon. Die spelden de verzoeking die ook eerder dat kind doen. Nou, daar zat niet veel verschil in. De wind wordt er niet, maar de rest wordt volgens mij het zonnetje schijnde wel, maar het was best fris. Voorzien uiteindelijk toch door het toedoen van hem. Hij ging even plassen en dacht bij zijn eigen, ik loop voor de flauwekul naaks de Maas in. En toen zijn we eigenlijk maar met z'n allen achter de gang gekomen. Hè. Dus in dat stukje videoclip lopen we dus naaks. Nee. Haha. Eén ding weet ik zeker. Ik kom dan nog eens terug. Ik vond om mijn geluk. Ik ben verleerd. Het ritme, dat Grieks denken, dat Grieks gitaartje wat erin zit. Ja, het is gewoon een heel opzwepend nummer. Het kwam uit en binnen de week, dat is echt geen flauwekul, dat we ook gelukt. Door dat clipje kwam dat op TV Maastricht. Meteen de week daarna te zongen voor op het proevenement. En eigenlijk op het proevenement, al zonder tot het nummer kosten, ging het Gaans Friedhof ontplofte. De parasols, en dat is echt niet overdreven, parasols gingen de log in van gekkigheid. Het pakte meteen. Zo gaat dat, hè? Oh! Die is beter! We hebben dan gedanst op Luteveu. We hebben dan gesprongen en verwoorden, ga niet mee. Ze speelden op muziek, die was zo schoon. Ze speelden de bouzouki. Ja, en wie de Griekse nacht het gaat doen in de Limburgse 100 dit jaar, dat hoort ze en ze is op helemaal vastdag.